Yo mensen, welkom bij Nivio TV. Vandaag ga ik Otis vrij spelen. Die is hier zo, Otis daar zo. Ja, ik zal Otis wel even snel claimen. Ik vind Otis persoonlijk, ik weet niet wat ik van Otis moet vinden. En dan hebben we ook nog even deze reactie. En dan ga ik nu even snel nog even, ik zal het even zeggen, anders moeten zij wachten. Ik zet even alle krachtpunten in op Otis. Ik zet even alle krachtpunten in op Otis. Dat zeg ik even. Dus dat doe ik dat ook nu. En ik ga ook nog wel even wat opdrachten voltooien, waardoor we heel veel tokens erbij krijgen. Dus blijf zeker kijken. Want dan krijgen we in één keer heel veel tokens erbij. We kunnen er in één keer 2000 tokens bij krijgen. En ik kan ook die reactie krijgen van die boze knokbal, dat je 20 keer moet winnen in knokbal. Die kan ik ook nog krijgen. Dus dat is ook heel erg nice. Als je nu nog kijkt, ben je echt een legend. Want de meeste mensen klikken meteen na de intro al weg. En dat is niet heel erg fijn. Je mag, als je het saai vindt om naar te kijken, dan mag je natuurlijk, dan hoef je niet te kijken. Maar het zou wel leuk zijn. Want we gaan er allemaal leuke dingen doen. En de laatste 25 krachtpunten nog op Otis. En dan ga ik even naar Otis toe. Kan ik Otis even upgraden? Heb ik Otis al kracht 7 zelfs? Dat is wel nice. Ik ga trouwens nu nog niet even met Otis. Ik ga nu nog niet met Otis spelen. Want ik ga eerst even wat opdrachten voltooien. Nou, ik moet nog één keer hier. Je ziet het. Dus de win nog één keer winnen in de knokbal. En hier deze andere opdrachten. Die heb ik ook al bijna allemaal gedaan. We beginnen met die van overval. En ik ga dat ready en dat doe ik met T-Bout. Als ik het goed uitspreek. En SK Achilles. Als we even. Ik zeg wel even ready. Zo. En dan kunnen we hopelijk snel beginnen. Als SK Achilles even ready gaat. Hij typt. Oké, dat kan. 1 min. Oké, we moeten even 1 minuut wachten. Oké. Dan ga ik ondertussen even kijken wat de Katie doet van de Otis. Als er geen doelwit wordt geraakt, blijft de volgende zeester in sluimertoestand op de grond liggen tot een ervaring in de buurt komt. Oké, okay, dus dat doet schade of zo? Of. Nee, dat doet dan. Hoe heet het? Dan kan diegene even een paar seconden niks. Dat is ook met super. Dus ja. Oké, okay, dat is een best wel nice gadget. Dus ja, we beginnen met overval. En daarna doen we even de leeftijd herstellen met Pam in gevarenzone. Daarna ga ik mijn Piper in edelzinnig gaan. En daarna ga ik op het laatst. Of nee, trouwens, ik ga na deze gewoon met Otis in knokbal even. Eén bordje doen en die dan winnen. Nou ja, ik ga vast ready. Of wat typen ze? Wat typen ze? Nou oké, dan ga ik ondertussen even naar de store, want daar is iets nieuws. Deze twee zijn er nieuw. En hier best wel wat skins zijn ook nieuw. Ja, ik heb dus nu weer alle knokkers. Dat is wel fijn. En ik heb dus ook Otis nu. Ik kan ook even die andere, die nieuwe selecteren die we hebben gekregen. Zegt hij, ouwe, ga je nog een skinwedstrijd? Ga je nog een skinwedstrijd? Nou ja. Tuurlijk, ja tuurlijk.
Ja, ik ga zeker nog eens een keer met het SK Skrillex is of Love. Of Surge kan ook, wat je wilt. Ik denk dat Bibi net iets beter is dan Surge. Om lekker veel deuns op de dingen te doen. Alleen hebben we best wel vervelende tegenstanders. Penny is bijvoorbeeld al heel vervelend. Want die doet al heel veel damage met de super. Oh. Ik vind het gewoon van een boel. Dat. Oh. Daar wou ik eigenlijk mijn super gaan neerzetten. Maar dat heb ik nu ook gedaan. Oké, okay, we staan nu best wel meteen al best wel wat voor. Dat is al wel fijn. Maar. Ja, het is nog niet meteen ultra veel. Ultra. Ik doe even wie de Formule 1 hier kijken. Dan snapt die grap. Oké. Okay. Dit was echt heel slecht, maar Epit is ook heel langzaam. Maar ik wil het echt zo graag winnen. Anders dan. Ja. Duurt het zo lang. Oké, okay, maar ja. God, zet ik daar mijn gadget op die ding van meneer P in. Even een diepe zucht. Hoppa, oké, okay, die heeft in ieder geval geen schade aan de kluis kunnen doen. Voor ons dan. Die boel. Zo, kijk, dit wil je hebben. Zoveel schade wil ik gewoon doen. Nee, we staan gewoon bijna achter. Dit scheelt echt niet veel. Oh, ik zal iets zo doen. Oké. Okay. Nu gaan we het afmaken, weet je. Ik ben ook helemaal klaar mee. Dus ik ga het afmaken. Ik ga het in ieder geval proberen af te maken, want het lukte niet. En dan gaan ze nu met z'n drieën komen, zij. Oké, okay, met z'n tweeën dan. Penny komt er nu alleen. Maar, ja, nee, oké, okay, we gaan het wel winnen, denk ik. Hoop ik. Ja, we winnen het. Want we kunnen hier de kluis killen, kapot maken. Dus 250 tokens erbij, dat is alweer nice. En dan gaan we nu knokbal. Oh. Gaan we nu knokbal doen. Dan ga ik met Otis. Oké. Okay. Gilles is even wat water halen. Om wat lekker wat te drinken. Want het is ook best wel warm namelijk. Dus daar moeten we even op wachten. En dan kunnen we zo beginnen. Ik ga dus voor het eerst keer met Otis spelen. Dus waarschijnlijk is het geen mooie... Geen mooie kunst. En dan ga ik ook even voor hem, voor SK Gilles Bonnie voorstellen. Want dan spelen we heel laag. En dat is ook wel nice. Want dan hebben we misschien de kans om tegen bot te kunnen. En dan kunnen we hem heel makkelijk winnen. En dan heb ik die reactie ook. En daarna kunnen we even deze nog gaan doen. Deze vier opdrachten. Deze zeg maar, zo. Kunnen we die gaan doen. En dan ben ik ook alweer ver in de PES. Oh, ze zijn al bij ready. Nou, dan ga ik ook ready natuurlijk. Oké, het zijn geen bots. Maar ik denk niet dat ze goed gaan spelen. Maar oké, we gaan het zien. Zo. Oké, ja, Otis. Oké, okay, ik vind Otis prima knokker. En de super is dat diegene een paar seconden volgens mij... niet kan schieten. Maar we kunnen hier wel scoren, toch? Ja. We kunnen hier inderdaad scoren. Dat is wel fijn. Ik heb bijna mijn super. Oké, mijn super. Ik ga die daarop zetten en dan kan ik hier. Zo. En dan. Ja, hoppa. 2-0 easy gewonnen. En we hebben die. De reactie. Die is wel nice. En dan kunnen we nu
Welke opdracht gaan we nu doen? Dan gaan we nu even Piper en dan ga ik deze edelstenen voorstellen. En dan moet ik even wat schade doen en even winnen. En anders, ja, dan moet ik daar nog even één keer winnen met Piper. Dan doen we dat even in Knokman natuurlijk, want Knokman was gewoon leuk. Maar ligt eraan als we nu deze winnen, dan wel natuurlijk. Als die about even ready kan gaan, dat zou heel fijn zijn namelijk. Ja, oké, hij is ready. En dan gaan we nu beginnen. Oh, dit is wel een nice map voor Piper. Dus, want om lekker wat schade te doen. Dus ik ga ook gewoon meteen die schade even doen. En ze hebben een Jackie, dus die heeft heel veel HP. Dus kan ik daar ook wel wat schade op gaan doen. Ik moest niet heel veel schade meer. Maar het was ook niet dat ik één hit moest doen en dan had ik het. Dus ik moet nog even. Ik ga gewoon even normaal spelen. Niet of zo. Ja, dat is een beetje het vervelende eraan. Zo. Ik ga hier nu wel helaas dood. En SK Achilles kan hier misschien die Mortis killen. Of Mortis, hij is zelf Mortis. Ik bedoel, Surge killen. Dat kan hij zeker. Oh, sorry. En dan, ik denk dat ik nu wel genoeg schade heb gedaan. Dan moeten we alleen nog even winnen. Hoppa. Ik ga dood, helaas. Nou, oké, zo doen we maar dan. Ik kom niet aan mijn woorden. Maar, zo, even die weg doen. Oh, nice. SK Gilles, echt nice. Als we meteen zouden kunnen winnen en ik genoeg schade heb gedaan, wat ik niet 100% zeker weet, maar waarschijnlijk wel. Ja, inderdaad, ik heb genoeg schade gedaan. Dat zijn alweer 750 tokens erbij. Dus in totaal nu al 1000. Kijk, en dan kom je lekker ver in de Brawl Pass. Oké, deze gaan... die zet ik in op Nani. Want ik wil Nani kracht 11 en dan kan ik Nani binnenkort misschien zelfs wel naar, naar een 25 pushen. Want dat is me bijna gelukt hier. Maar 24 heb ik Nani gehaald. Maar ja, het ging niet heel goed toen ik het bijna had. Nou oké, hier moet ik even nog 11.000 ongeveer levenspunten herstellen. Moest hij gaan? Oh, hij moet gaan. Oké. Is de feed klaar? Bijna. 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 Echt super bijna is hij klaar. Alleen nog deze opdracht en dan is de video klaar. Dus we moeten nog even een paar levenspunten herstellen. Wat wel gaat lukken, hopelijk. En dan is de video dus klaar. Otis, een mening over Otis. Ik vind Otis wel eigenlijk wel goed, ja. Prima, Otis. Otis is prima. Weet je, er zijn betere knokkers. Maar Otis is prima. Oké, ze doen het nu dus even met een random. Want dat moest even. En dan moet ik nu even wat levenspunten herstellen. En dan, ja, dan komt het helemaal goed. Ik ga hier daarom ook even naar 8 om wat levenspunten te herstellen. Zo. Oh, jammer genoeg ga ik hier net dood. Want anders, als ik dat overleefde, dan kon ik even naar achter om wat levenspunten te herstellen. Als je daar niks van verstaan, ik zei ook niks. Ah, die Rico is zo vervelend. Als we winnen of verliezen, dan maakt me ook niet heel veel uit. Maar, het ziet er nou uit, want ik heb nog niet genoeg levenspunten hersteld. Dat zeker niet. Ik heb ook nog niet meer super gehad, dus. Ja, oké. Okay. Kijk, Rico die doet lekker veel damage. Iets te veel hier zo. Kijk, dit wil je hebben. Dat ik het overleef. Dat ik nu lekker levenspunten kan herstellen. Dat wil je hebben. Wil ik hem wel even helemaal herstellen natuurlijk. Kijk, zo wil je het hebben. Want dan kan ik lekker... Oh, zo gaat dit echt veel te veel damage. Die Griff. Maar ja, we winnen een...
Ik ben bang dat ik niet genoeg heb, namelijk. En dat is gelukkig niet zo. Dus dat zijn ook de laatste 1000 tokens erbij. Twee vakjes. Zijn dat. Dat is een reactie. En 10 edelstenen. Hij is klaar. Oké. Okay. Ik moet SK Gilles heel erg bedanken. Ik moet T-Bout heel erg bedanken. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Later. Abonneer. Later.